krabbetje. Krabbetje. Gaan jullie? Wat? Wat? Waarom moeten we weg gaan, man? Opnieuw. Hey, doen jullie vanavond ook? Waar naartoe? Ja, je weet wel, de disco. Ja, jullie ook. Ja, tuurlijk. Gezellig. En jij? Ja, ik ook ja. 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 Oké. Nou, zie je vanavond dan. Oké. Hoi. Hoi. Weet je, ik mag eigenlijk gewoon niet van mijn ouders gaan. Ik hou je ouders wel over hoor. Nee, ik ken mijn ouders echt niet. Ik ken ze wel. Weet je wat? Je zegt gewoon dat je vanavond bij mij komt logeren. En huiswerk maken, dan mag het vast wel. Ja, maar ik had er gewoon geen goed gevoel over. Probeer nou alsjeblieft. Doe het voor mij. Ja, oké dan. Wow, wat is er zo aan de hand? Oh, jezus. Ja, ik had hem nog gewaarschuwd. Nee, je bent heel zo eigenwijs om gewoon te gaan drinken. Luc, wil je zo snel mogelijk komen? Nee, het gaat helemaal niet goed met Michelle. Wil je zo snel mogelijk komen? Oké, dank je. Wat is er? Ja, Michelle, ik weet het echt niet meer. Op de wc zat hij het over te geven. In de discotheek was hij helemaal dronken. Dus ja, ik weet het gewoon niet meer. Echt waar. Maar waarom bel je mij dan? Jij bent de enige die niet dronken is. Ja, mijn ouders die kan ik niet bellen, want ik heb tegen mijn ouders gezegd dat ik bij haar ging logeren. Wat moet ik nou doen? Ik weet het echt niet. Ik zal zeggen, laten we maar eerst even gaan kijken. Wat is er met jou aan de hand? Ja, wat niet. Ik zei het toch, dus kijk hoe ze eruit ziet. Gewoon schrikkelijk. Dat is ook te Ik maken. weet het, ja. Het gaat echt niet goed met haar. Hoe zou het eigenlijk met haar gaan? Met wie? Ja, met Michelle, wie denk je anders? Geen idee. Lekker man. Haha, wat? Oh, wat? Hey, we hadden het net over jou. Oh, ik voel me zo graag. Waar heb jij gezeten? In de hel. Moet je ook wat? Ja, lekker op met dat spul. Gewoon lekker. Heerlijk. Jullie hebben mijn hele leven